De zomer is traditioneel het topseizoen voor de toeristische sector in Limburg. Maar dankzij verschillende activiteiten en aanbod komen ook in de winter gasten naar onze provincie. We hebben nu aan het einde van ons seizoen in de avonduren een nieuw evenement georganiseerd. Enchanted Gardens noemen we dat. Waarbij we ons park eens in een ander licht zetten, letterlijk en figuurlijk. Dus we gaan aan de slag met fantastische lichtshows, met lichtelementen en laten onze bezoekers dat park eens op een andere manier zien. Ja, dat staat verrassend goed aan bij bezoekers van onze kasteeltuinen. We merken dat de hotels in de omgeving daar direct op inspringen en arrangementen samen met ons maken. En daardoor zitten de hotelkamers goed vol in die periodes. Ook Heerlen doet op geheel eigen wijze aan seizoensverlenging in de winter, met Holy Moly. Hier vind je geen kerststalletjes, maar Scandinavische typisch, een containercity en staat muziek centraal. Holy Moly is ontstaan vanuit een tender van gemeente Heerlen. In 2015 was hier 3FM Serious Request, groot succes, en in 2016 was er niets. Dus vandaar heeft de gemeente Heerlen gezegd, we moeten ook wat in de winter gaan doen. Blijkt toch ook dat daar animo voor is. Ik ben ook vooral heel blij dat de gemeente Heerlen een dergelijk evenement heeft opgezet en heeft geïnitieerd. Vooral omdat ze proberen iets anders te doen dan op heel veel andere plekken al gedaan wordt. En dat hebben ze met dit evenement wel op een goede manier gedaan. We hebben bijvoorbeeld wel gekeken naar mogelijkheden van andere winter-events waar het ook niet om de kerst draait, zoals bijvoorbeeld Igloo Fest in Canada. En vanuit daar zijn er ideeën komen rollen en vanuit daar is ook een groot deel van Holy Moly ontstaan. En we hopen gewoon dat dit in de komende jaren een super event gaat worden. Wij zijn trots op Limburg, vinden de Zuid-Limburg een hele mooie plek. Dat komt in de zomer voornamelijk tot uiting in het Heuvelland. Maar we willen ook juist iets kunnen betekenen in het winterseizoen. Vandaar dat wij samen met Holy Moly de horeca-invulling hebben gedaan van het winterpark Urbana. En dat is super gaaf om samen met andere ondernemers iets unieks neer te zetten. Heb jij ideeën om de toeristische sector sterker te maken? Kijk dan naar de mogelijkheden van de provincie om hierin te ondersteunen.